sweet, neat, all complete. She's the kind of girl I love. She's small, tall, that ain't all. True as the stars above. She's a real sweet gal with a tailor-made smile. For a tailor-made kiss, I'd walk a mile. Listen here, boy, if you and me take a tailor-made woman, they're hard. In de vroegere operettes kwamen nogal eens paarden voor. Maar ja, hoe los je dat nou op, hè? Al die edellui in die stukken, die moesten natuurlijk op paarden zitten. Maar ja, waar haal je nou zo gauw paarden vandaan? Toen dachten ze, nou weet je wat, dan laten we een tiener maar voor paard spelen. Dus Lodewijk de Leizer werd het toneel opgestuurd met de veel te grote klompen van zijn vader. Dan moest hij achteruit de zaal komen klossen. Dan moest hij hier dat onhandige trapje op. Ik weet niet of je er ooit op bent gelopen, maar het is bijna ondoenlijk. Dus hij komt aan het randje van dat trapje. Die klomp die vliegt af. Van links naar rechts het podium over. De zaal in een deuk. Hij kreeg het grootste applaus van de avond. Dat was de eerste keer dat hij die show moest opvoeren. De volgende 3 avonden heeft hij het gewoon expres herhaald. Hij dacht, als paard moet je ergens je applaus vandaan halen. Toen dachten ze, zou het nou niet anders kunnen? Jawel hoor, zei Piet Riemes, dat kan. Ken je er Piet Riemes nog? De oude manege ouder uit Sint-Pier is dat. Daar is een hele grote manege, ja, nu is die leeg blijkbaar. Goeie, ook dat vergaat. Maar die wist wel een oplossing. Die wist altijd overal een oplossing voor. Daar heb ik heel wat uren van mijn jeugd doorgebracht op die manege. Ja, ik ook hoor. Ja, zie je, ik was ook nooit de enige daar. Mijn moeder vond het wel prettig dat ik zo vaak was. Maar Piet die zei, ik weet wel een oplossing. Ik ken een oude circuspaard. En die schrikt nergens van, die is nergens bang van. Die kan je makkelijk gebruiken. Zo gezegd, zo gedaan. Maar ze waren nog wel zo slim om dat eerst maar uit te proberen op de generale repetitie. Nu heb je hier aan de achterkant van die hele grote deur. Nou, je keer aan de achterkant hebt geparkeerd, dan kijk je die weg. Dan ben je van die hele grote deuren. En daar laaien ze altijd al die geluidsapparatuur mee het podium op en zo. Die grote artiesten doen dat, hè. We dragen het gewoon zelf naar binnen. Maar langs die deuren kwam, dus dat paard weer naar binnen gebracht. Dat paard dat werd tussen 3 gordijnen neergezet. En van tevoren aan ze zei, denk erom, stoort dat paard nu niet. Je ziet hem vanzelf. Laat dat paard even rustig wennen aan zijn omgeving. Dan was er natuurlijk toch nog zo'n Zeeuwse dwark. Die dacht, ik ga eens even bekijken hoe dat beest eruit ziet. Dus die snokt dat gordijn voor die neus van dat paard vandaan. Dat paard dat springt naar achter. Daar stond Piet Riemes nog achter die kont. Die kont die douwt Piet Riemes zo naar buiten door die deur. 1,5 meter de diepte. Nu was ik er niet bij, maar ik ben er vrij zeker van dat hij wel een vloekje geleid. Die bleek ook gekneusde ribben te hebben. Zijn die generale repetitie nog wel afgemaakt en Piet had gelijk. Dat paard deed het perfect, maar ze durven het toch maar niet meer aan. Maar ja, weet je wat het is? Het is ook een ongeschreven wet, hè? In het theater. Werk niet met kinders, dat is bij ons wel altijd goed gegaan, moet ik zeggen. En werk niet met dieren. Maar ja, een mens kan zo heel moeilijk omgaan met instructies, hè? En soms gebeuren er dan dingen die niet helemaal de bedoeling zijn. Dus ja. En soms overkomt je iets gewoon. Ik was mijn laatste zinnen kwijt. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I got a feeling that I never had before. Oh, no, no, no. I just wanna tell you right now that I believe, I really do believe that something's got a hold on me
I whoa, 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 yeah, baby. Oh, it must be love. Let me tell you now, something's got a hold on me, yeah, yeah, yeah. Whoa, something's got a hold on me right now, child. Let me tell you now that I never felt like this before. Something's got a hold on me, now won't let go. Believe I'd die if I only could. It sure feels strange, but it sure feels good. Said whoa, whoa, whoa. Whoa, yeah, baby. Oh, it must be love. Let me tell you now, my heart feels heavy, my feet feel light. I shake all over, but I feel alright. I never felt like this before. Something's got a hold on me, I won't let go. And I never thought it could happen to me. My heart was heavy, filled with misery. And I never thought it could be this way. Love's sure gonna put a hurting on me. I said I won't. Whoa, whoa, whoa. Oh, yeah, baby. Oh, it must be love. You know he walks like love. You know he talks like love. He makes me feel alright. In the middle of the night. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Ja, om te kunnen blijven bestaan als kleine culturele organisatie, want ja, dat is de ZOMA uiteindelijk, is een hele goede ondersteuning en samenwerking met de gemeente natuurlijk heel erg belangrijk. Laten we dat even voorop stellen. En het moet gezegd worden, de gemeente heeft ons in de afgelopen jaren ook wel regelmatig geholpen. En zeker ook in de laatste jaren hebben ze ons door de crisis heen geholpen. En had de gemeente dat eerder niet gedaan, ja, dan waren we al failliet geweest. Hè? Dan hadden we hier nu uiteindelijk ook niet gestaan. Nou moet het ook gezegd worden dat het ook wel eens wat minder is geweest, hoor. Die hele goede relatie en die goede band met de gemeente. Want ja, het was een beetje halverwege de jaren 80. Toen dreigde de gemeente om de subsidie voor het Ledeltheater te korten. Het Ledeltheater, ons Ledeltheater. Want let even op, zo ervaren hij dat wel, hè, toen al. En nu eigenlijk nog steeds is ons Ledeltheater. Dus ja, wat werd er gedaan uit protest? De Veugelhendler werd toen opgevoerd. Er werd een schilderij, was daar in het decor. En daar werd het college destijds, het college van B&W, op afgebeeld. Als regenten van het armenhuis. En ik kan u vertellen, niet van hun beste kant, als u begrijpt wat ik bedoel. Ja, en zo kan ik me ook nog herinneren dat ze ons eens een keer 10% gekort hebben op onze subsidie, omdat we, let wel, 1 dag te laat waren met onze aanvraag. Dat is toch wel erg, hè, eigenlijk? Ja, dat is lullig, hè? Ja, toch? Dus dan geven we ook wel eens onbedoeld geen licht aan de spreker. Dank u. Dan zeggen we onbedoeld ook wel eens iets wat niet in het script staat. En dat gebeurde dus ook bij het stuk De Vrolijke Meisjes van John F. In die tijd was er nogal wat reuring in de gemeente over de pensioenvoorziening van een wethouder. Dat was in de jaren 90. Er zullen vast mensen in de zaal zijn die zich dat nog kunnen herinneren. En wij voerden toen dat stuk op. En daarin was een arme, oude legerkolonel aan het klagen bij zijn pensioenhoudster. Die pensioenhoudster werd gespeeld door onze grote vriendin Gerda Flem. Topvrouw, echt waar. Maar die kolonel die klaagde bij zijn pensioenhoudster over het pensioen van tegenwoordig. Dat zo ontzettend laag was. Waarop de pensioenhoudster opeens antwoordde: dan had je maar wethouder moeten worden in de gemeente Sluis, dan was het wel geregeld geweest. Ja,
wij van de Zoma willen natuurlijk geen politieke uitingen doen. Maar ze had wel het grootste succes van de avond. Dat wil ik geloven. Maar, mensen, laten we eerlijk zijn, zonder een goede samenwerking kom je uiteindelijk er niet. Hè? Nee. Dan kom je niet waar je wezen wil uiteindelijk. Dan raak je bijvoorbeeld ook niet met een vereniging zover dat je al 50 jaar samen bent. 50 jaar met elkaar. Al 50 jaar genietend van de schijnwerpers op het podium. Of, zoals verwoord in het volgende lied, de warmte van de zon. Mijn hemelblauw, mijn gouden hallen, mijn wolkentorens, ijskristallen, kometen, manen en planeten aan. Alles draait om mij. En door de witte wolkenpoort tot diep onder de golvenpoort, mijn vuur, mijn liefde zit in de aarde. En bij het water speelt een kind en alle schelpen die het vindt gaan blinken als ik wacht. Ik hou van je warmte op mijn gezicht. Ik hou van de koperen kleur van je licht. Ik geef je water in mijn hand en schelpen uit het zoute zand. Ik heb je lief, zo lief. Ik scheur de rotsen met mijn stralen, verhoog de meren in de dalen en onweersluchten doe ik vruchten aan als de regenbal. Verwerk je ogen in je hand voordat mijn glimlach ze verbrandt. Mijn vuur, mijn liefde, mijn gouden ogen. Het is beter als je nog wat wacht, want even later komt de nacht en schijnt de koele maan. De nacht is te koud, de maan te klein. Toen neem me toch mee naar je hemelpaleis. Daar wil ik zijn, alleen met jou. En stralen in het hemelblauw. Ik heb je lief, zo lief. Als ik de aarde ga verwarmen, laat ik haar leven in mijn armen van sterrenweven. Ik het verre aan, het noorderlicht. Maar soms ben ik als totenloos. Ik ben het leven en de dood, in vuur, in liefde, in alle tijden. Mijn kind, ik troost je, kijk omhoog, vandaag span ik mijn regenboog, die is alleen voor jou. Ik wil liever branden. Nee, nooit. neem Zijn me een mee. seconde stil. Wanneer je vanavond Geen mens gaat kan mij slapen dwingen, in wanneer de ik niet zee. wil. En vliegen langs Geen jouw leven dat ik niet hemelbaan. begon. Ik wil niet meer Je bij kunt niet jou houden vandaan. van de zon. Ik heb je lief, zo lief. Ik heb je lief, zo lief. Ik heb je lief, zo
finale kwam uit het stuk Hemelbed. Hemelbed hebben we gespeeld voor ons 40-jarig jubileum. Het lijkt al zo lang geleden. Want eigenlijk hebben wij sindsdien wel verschillende malen gedacht dat we hier niet zouden staan 10 jaar later. En toch zijn we hier. En we gaan voor goud. 50 jaar, hè? En ik denk dat een heleboel mensen in de zaal en hier op het podium, in de coulissen, die weten überhaupt niet waar we het over hebben, 50 jaar. En ik zelf weet dat sinds 11 dagen wel. En dat valt niet mee, kan ik u vertellen. Maar dat even terzijde, dat ik maar zeggen. 50 jaar, en in 50 jaar is natuurlijk ontzettend veel gebeurd. Voor de ZOMA en ja, waarschijnlijk ook wel voor u persoonlijk, neem ik aan. Ja. Als je alleen al kijkt naar Nederland, dan hebben we 2 koninginnen en een koning gehad. Ja. De Bijlmerramp, Enschede. Amerika kreeg zijn eerste gekleurde president, 11 september. Ontploffing van de Challenger. En wat denk je hiervan? Engeland heeft ineens weer een koning. Ja, dat is ook wel even wennen inderdaad, hè? Ja. Een koning inderdaad. Weet je, maar ik besef me dan wel, hè, als je dat overpeinst, dat wij ontzettend veel geluk hebben. Hè? Ik bedoel, we zitten hier vanavond. Nou ja, wij staan. Voor u een prachtige show te spelen, naar we hopen. En u zit heerlijk te genieten. Maar op andere plekken in de wereld is dat wel anders. Hè? Er zijn overstromingen, hongersnood, onnodige oorlogen. Ja, ja ik vind dat wel mooi verteld eigenlijk. En ja, daar gelijk op inhakend dan. Ons volgende nummer, dat heeft eigenlijk ook wel een enorme geschiedenis. U gaat het ongetwijfeld kennen. Het is een nummer dat eigenlijk destijds geschreven werd voor de Koude Oorlog, wil ik niet zeggen. Maar het ging over de Koude Oorlog. Vanaf de start eigenlijk tot het einde. Het was ook een nummer dat ging over vrede. En laten we eerlijk zijn, vrede is op dit ogenblik eigenlijk ver te zoeken. Helaas, moet ik zeggen. Toen wij startten met deze show, heeft de ZOMA een Oekraïense jongen omarmd, mag ik wel zeggen, in zijn midden opgenomen. En hij gaat zometeen ook met ons meezingen in dat nummer. En wij hopen eigenlijk dat dat een beetje steun biedt aan de nieuwe Oekraïense vrienden die wij hebben gemaakt in die regio, durf ik wel te zeggen. Want mensen, laten we eerlijk zijn, je kan mensen uit de oorlog halen, maar het is echt niet zo makkelijk om de oorlog zomaar uit een mens te halen. En ja, we zouden toch eigenlijk willen dat iedereen, maar dan ook echt iedereen, moet kunnen genieten. Genieten zoals wij het ook doen hier vanavond voor u op het podium. Absoluut. Follow the Moskva down to Gorky Park, listening to the wind of change. An August summer night, soldiers passing by, listening to the wind of change. Closing in. Did you ever think that we could be so close, like brothers? The future's in the air, I can feel it everywhere, blowing with the wind of change. Magic of the moment on a long
of change. Walking down the street, distant memories are buried in the past forever. I follow the Moskva down to Gorky Park, listening to the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow share their dreams with you and me. The wind of change blows straight into the face of time, like a storm wind that will ring a freedom bell for peace of mind. Let you bother, like I say, what your guitar wants to say. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow share their dreams with you and me. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of change. Een van de mooiste shows van de afgelopen jaren was wel Caramba. Dat vonden wij toch in ieder geval zelf. Ja, 2015 was dat trouwens alweer. En ja, ik weet niet of je het zich kunt herinneren. Hè, die gezellige en vrolijke zigeuners, die mooie liedjes, het enthousiasme op het podium. En het gaf een hele positieve energie in de zaal. En ja, we mogen eigenlijk wel zeggen, wij waren zelf best wel heel trots op wat het geworden was, hè, op het eindresultaat. Maar de eerlijkheid gebied ook te zeggen dat zelfs in de beste shows gaat wel eens iets mis. En zo was in de show Caramba er op een gegeven moment een situatie waarin men als groep te raden ging bij een waarzegster. Ja, hier hebben we Herdolf Flem weer. Oh, wacht eens even, ik heb een ideetje. Ik moet even naar de zolder. Wat is... Oh, wat is dat ding nou toch? Verdomme, ik had ergens het film. Waar heb ik dan nu toch gelopen? Zo kan ik toch geen script leren, hè? Ik had toch niet gesneuveld zijn, zeker? Oh, ken hem maar. Ho. Zo, ik ben even Herdolf Flem. Ben je bij je fantasies in de meisje, dat toch wel zeker, hè? Ja, natuurlijk. Goed. We gaan dus als groep voor advies langs bij een waarzegster. Oh, glazen bol.
Wat ik hier toch allemaal zie. Wat fantastisch. Wow. Nog niet. Ja. Nog niet. Dat zie je toch in die glazen bol? We gaan dus langs voor advies bij een waarzegster. Oh, glazen bol. Wat ik hier toch allemaal zie in dit kristal. Wat er hier allemaal gebeurt. U moest dus weten, Marijke. de bol vertelt alleen de waarheid. Marijke. Ik ben Gerda. Gerda. Nu nog niet. Ja. Nee, kijk in die bol. Even, ja. We gaan langs voor advies bij een waarzegster. En dan opeens... Wat ben jij nou weer aan het doen? Ah, ik ben brandalarm. Wat? Ja, ik had toch niet echt dat brandalarm hier af laten gaan, hè? Ja, alsjeblieft niet. Dan ben ik straks zo doof als een kwartel. Nee, ja, dan schiet de hele zaal hier in paniek. Echt niet? Dat was toen ook niet. Iedereen bleef zitten. Ik weet dat er nu mensen in de zalen zitten die aan nu pas deuren dat het er niet bij worden. Waar of niet? Waar of niet? Ja, ze reageren dus niet. Tja. Goed. We gaan dus langs voor advies bij een waarzegster. Als opeens... het brandalarm afgaat. Maar Gerda, die blijft in haar rol. Ik zie hier rook. En ik roep niks. En de lichten die blijven ook uit in de zalen. Nou ja, weet je, de show moest gewoon, hè? Terwijl Gerda in haar rol blijft... Wij zullen doorgaan, de kip zei tot de haan. Wij zullen doorgaan. en het brandalarm blijft afgaan... is er ondertussen achter de coulissen enige paniek om te kijken of er echt wel brand is. Maar het blijkt loos alarm. And I saved the show. Zodat we uiteindelijk door konden gaan met de show, zoals we dat dan nu ook doen. Wat is liefde, vrouw zijn. Ik kan pas vrouw zijn als ik onrust zaai. Ik kan echt niet alleen van jou zijn. En trouwens, trouw zijn is ontzettend saai. Ik versmaad jou of gewoon of jou niet. Ik ben een afgelikte boterham. En ik zag kwam en overwon niet. Oh nee, ik zag, ik overwon en kwam. Wat is liefde, is liefde. Zij kan echt niet alleen en trouwens, l'amour est enfant de bohème. Il n'a jamais connu de loi. Si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Si je t'aime, prends garde à toi. Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais si je t'aime, si je t'aime, prends garde à toi. Si tu ne
De liefde vraagt, de liefde weet, behaagt waar gisteren zij nog lastig deed. Verwacht je dit, dan krijg je dat. Dus wil ik jou, maak dan je borst maar nat. Dat is het wel, maar ook een spel dat nooit is uitgespeeld. Jawel, jawel, als het in elk geval maar nooit verveelt. De liefde vraagt, de liefde weet, behaagt waar gisteren zij nog lastig deed. Verwacht je dit, dan krijg je dat. Dus zullen zij jou, dan kan je borst maar nat. Gevaarlijk spel, dat is het wel, maar ook een spel dat nooit is uitgespeeld. Gevaarlijk spel, jawel, jawel, als het in elk geval maar nooit verveelt. Oh yeah! Everybody look around, and if the things to do, rejoice, you see. Everybody come out, and let's sing it joyfully. Everybody look up, and behold what we've been waiting for. Everybody's glad, the sun's been ready to come. Bring out the city, and all singing so joyfully. Look around, you'll bring yourself to check it out. Can you feel a brand new day? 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 Whoa! Yeah! Everybody be glad because the sun is shining just for us. Everybody wake up into the morning into happiness. Hello world! It's like a different way of living now. And thank you, world. You're a student living free somehow. Everybody be glad, cause the sun is shining just for us. Everybody wake up, into the morning into happiness. Hello world, it's like a different way of living now. And thank you world! We'll do that, we'll be free somehow! En zo hebben we de zomer weggedragen. Na 50 jaar, begonnen met operetten en in de laatste 16 jaar musicaltheater. Eigen gekozen popnummers en daaromheen een verhaal geschreven. Voor het eerste verhaal Orfeo Online was het Gerda die haar zus Peter nu voor de kar spande. Hij heeft dat geschreven. Oh, zijn zus, zijn broer. Eén pot nat, allemaal familie. Zelfs ik maak fouten, hè? Maar goed,
Peter vond het blijkbaar niet zo heel erg, want hij heeft daarna nog een aantal stukken voor ons geschreven. Maar in al die stukken stond de muziek bij ons altijd voorop. Daar deden we het immers voor, hè? Voor de muziek. Voor het stuk Ziel en Zaligheid bijvoorbeeld hadden we een best wel aantal powernummers voor vrouwen uitgekozen. Powervrouwen, zei je nou powervrouwen? Ja, dat bedoel je ons? Ja, wij ook. Ja. Nou, ik weet niet of ik het per definitie over jullie had. Nou, ben ik zo benieuwd wat jij over ons te vertellen hebt. Ga je ons nog beledigen of niet? Je zei toch powernummers, dat zien we er hoor. Ja, maar er zitten er toch wel meer in het koor. Ja, maar voor de nummers die jij noemt zijn wij degene die je nodig hebt. Precies, Ja. want wij zijn de powervrouwen van het koor. Ja, jongens, gaan we nu nog ouwen of gaan we een beetje zingen? Ja, meiden, laten we wel een beetje netjes blijven. Ik heb het idee dat we misschien iets te vroeg naar voren zijn gekomen. Iets. Dat klopt. Maar ik heb nou geen idee meer wat ik ging vertellen. Dat geeft niks. Mijn moeder zei altijd, als je het niet meer weet, was het vast niet belangrijk. Ja, dat zit er weer op. Mijn ook. Ja, Emma? de mijne zei dat inderdaad ook altijd, dus het zal wel waar zijn, zeker. Nou, zullen we je gewoon uit je lijden verlossen en gewoon beginnen met zingen? Want wij kennen onze tekst namelijk nog wel. Nou, in dat geval, Milou. Dames en heren, de soul R&B powervrouwennummers uit Ziel en Zaligheid. Say a little prayer for you. The morning I wake up, before I put on my makeup, I say a little prayer for you. While combing my hair now, and wanting one dress to wear now, when I say a little prayer for you. Forever and ever, you stay in my heart, and I will love you forever and ever. We never will part. Oh, how I love you. Together, together, that's how it must be. To live without you would only mean heartbreak for me. Ooh, my darling, believe me. Believe me, for me there is no one than you. Please love me too. I'm in love with you. Oh, answer my prayer, babe. Answer my prayer. Say you love me too. Answer my prayer. Please answer my prayer, babe. Answer my prayer. Forever and ever, you stay in my heart, and I will love you forever and ever. We never will part. Oh, how I love you. Together, together, that's how it must be. To live without you would only mean heartbreak for me. Nobody but me. Rescue me, or take me in your arms, rescue me. I want to tell the child, cause I'm lonely and I'm blue. I need you and your love to come on and rescue me. Come on, baby, and rescue me. Come on, baby, and rescue me. Cause